Wij zijn HJS Automation International in Shenzhen, China. 15 jaar ervaring in industriële automatisering. Dit is onze inline press fit machine. Steek flexibele of stijve pinnen van connectoren in de PCB. Solderen is niet nodig. Keurt zeer nauwkeurig druksensorsysteem goed. Realtime weergave van de druk. Betrouwbaar en eenvoudig te bedienen. Wij bieden een oplossing op maat. Wij verwelkomen uw aanvraag.